We gaan de studio in en we doen een ramnummer. Ik heb echt een rammer. Ja, dit is speciaal voor de hardcore Die Hard. En dan nummer die de televisie die zoegen. Serieus nummer. Nee, janken, dat doe ik wel. Ik ga jullie vooral. Dan moet je ook zo zitten weer, hè? Dit nummer heet Poeter! Serieus idee, dat kan het ding nog aan. Oké, dit nummer hebben we speciaal schreeuwen voor alle hippies die weer in aantocht binnen. En dan nemen we die hippie dingen.
buigen, in het waar. Je mag al even in het publiek, ik blijf al iedereen buigen. En we zwaaien met z'n allen naar je Ierse. En we zwaaien met z'n allen naar je Ierse. En we zwaaien met z'n allen. We zwaaien met z'n allen. We zwaaien met z'n allen naar. Oké, dit nummer is nog een bekende. Om er even de ene manier sfeer te doen, dit nummer hier is Johannes. Alle de mensen hier die zo mensen kunnen. Ja, weet je niet hebben. Dat zien we dan met de fight in de border. Get the ball in the road. Get the great position. Hij is al vlug. Moest lekker zoeken.